commissie dan ook uitleggen of zij bij de bepaling van de waarde van de grond van BPD bijvoorbeeld rekening hebben gehouden met de waterzuiveringsinstallatie die tegenover de strookgrond ligt en die naar algemeen bekend is op Aruba in toenemende mate voor stankoverlast zorgt. Vertegenwoordigers van het Openbaar Ministerie die grote woorden gebruiken, die suggereren dat Suzebeek allerlei toplocaties in de schoot geworpen heeft gekregen, hebben de verantwoordelijkheid om die suggestie goed te onderbouwen. Holle frasen dragen niet bij aan de waarheidsvinding. Het is zorgelijk dat het Openbaar Ministerie zich in deze zaak niet bewust lijkt te zijn van de verantwoordelijkheid die het in het strafproces draagt. Aantal rechtszaken. In het requisitor is gesteld dat de opvolger van Sievinger als minister de erfpachtsovereenkomst die is gesloten met Nusa Dua nietig heeft verklaard en dat het gerecht zich in een vonnis van 5 december 2018 heeft aangesloten bij het standpunt van de minister, dat niet is voldaan aan alle voorwaarden van de aanvraag. Meneer de rechter, het gaat nu even niet om de vraag of Nusa Dua terecht door het Openbaar Ministerie als een vennootschap van Suzebeek is aangemerkt, in plaats van als een vennootschap van zijn broer Dinant. Het gaat om de vraag of het Openbaar Ministerie een waarheidsgetrouw beeld heeft geschetst door in het requisitor te vermelden dat de nietigheid van de erfpachtsovereenkomst is ingeroepen en door te stellen dat het gerecht het standpunt heeft onderschreven dat niet is voldaan aan alle voorwaarden van de aanvraag. De vaststelling is onvermijdelijk dat het Openbaar Ministerie in elk geval niet het hele verhaal heeft verteld. De rechter in kort geding heeft Land Aruba, zo blijkt uit de uitspraak, in het ongelijk gesteld en daarom ook in de proceskosten veroordeeld. Het land is in kort geding verboden om de grond aan een derde in erfpacht uit te geven of een overeenkomst daartoe te sluiten, in afwachting van de uitkomst van de bodemrechter. Die bodemprocedure is uitgemond in een vonnis van het gerecht van 1 april 2020. We hebben het toegevoegd als bijlage 3, maar ik heb het voor de goede orde ook op het scherm staan. In die uitspraak heeft het gerecht onder meer de stelling van het nieuwe kabinet verworpen dat de erfpachtsovereenkomst met Nusa Dua nietig zou zijn, omdat deze tot stand zou zijn gekomen in het kader van een vermeend afscheidsbeleid van het kabinet Eenman II. Die stelling, zo is door het gerecht overwogen, miskent onder meer dat het optierecht reeds in april 2012 was verleend en dat van toekenning in het kader van afscheidsbeleid dus geen sprake kan zijn geweest. Ook de subsidiaire stelling van het nieuwe kabinet, namelijk dat Nusa Dua niet zou hebben voldaan aan de optievoorwaarden, heeft het gerecht van de hand gewezen. Wij weten niet waarom het Openbaar Ministerie een allesbehalve compleet verhaal heeft verteld. We zijn wel benieuwd naar de reden daarvan. Menen de officieren van justitie dat zij recht doen aan het belang van de waarheidsvinding door een onvolledig beeld aan u te presenteren? Is het verhaal dat zij hebben verteld naar hun oordeel evenwichtig? Geeft het volgens hen een juist en volledig overzicht van relevante feiten? Of was het misschien toch beter geweest om het eerlijk, volledige verhaal te vertellen? Ten aanzien van BPD Development is in het requisitor opgemerkt dat het recht van erfpacht op 10 december is opgezegd omdat Suzebeek onvoldoende inlichtingen heeft verschaft over de bouwaanvraag. Dat is wederom niet het hele verhaal. Bij vonnis van 6 februari 2019 heeft het gerecht in kort geding het land Aruba in een door BPD Development aangespannen procedure in het ongelijk gesteld. Weliswaar, zo overwoog het gerecht, is BPD niet binnen 6 maanden met de bouw van het condominiumgebouw aangevangen, maar dat betekent niet dat BPD in ernstige mate tekort is geschoten in de nakoming van haar verplichtingen, al is het maar omdat ook gedragingen van het land eraan hebben bijgedragen dat BPD niet met de bouw kon beginnen. Ik citeer een gedeelte uit de uitspraak.
Dit leidt ertoe dat de opzegging van de erfpacht door het land onrechtmatig is. De vordering van BPD zal worden toegewezen voor de duur van de procedure in eerste aanleg. In die zin dat het land verboden zal worden om verder uitvoering te geven aan de opzegging van het erfpacht. Na dit vonnis in kort geding, meneer de rechter, heeft de minister de opzegging ingetrokken en erfpacht is terug bij BPD. Kan het Openbaar Ministerie uitleggen waarom het in het requisitoor alleen het begin van het verhaal heeft verteld over de opzegging van het recht van erfpacht? Waarom heeft het de suggestie gewekt dat het toegekende recht van erfpacht op goede gronden door de opvolger van Zeevinger is ingetrokken en heeft het nagelaten te vermelden dat het land Aruba door de rechter is teruggefloten en dat de rechter de opzegging van erfpacht als onrechtmatig heeft beoordeeld? Officieren van justitie die niet het hele verhaal vertellen, maar die om hen moverende reden slechts hen welgevallige fragmenten voorhouden, schetsen een vertekend beeld. Zij dragen niet aan de opdracht tot waarheidsvinding. Dat geeft opnieuw reden tot zorg en teleurstelling. En tegen deze achtergrond, meneer de rechter, bespreken we de aan Suzebeek ten laste gelegde feiten. Feit 1. De uitgangspunten voor de bespreking van het onder 1 ten laste gelegde feit hebben we hiervoor al geschetst. Het Openbaar Ministerie heeft zijn verhaal gebaseerd, zoals ik zei, op een viertal bouwstenen of pijlers. De vriendschap tussen Suzebeek, de verkrijging van opties in de jaren dat Zeevinger minister was, het geld dat Suzebeek heeft verdiend in de jaren dat Zeevinger minister was en de betalingen die Suzebeek voor Zeevinger heeft gedaan voor diens campagne en voor de verbouwing van diens huis. Die pijlers of bouwstenen leveren op zichzelf echter niet het strafbare feit van omkoping op. Vriendschap is niet strafbaar en een vriendendienst evenmin. Het is niet verboden het recht van erfpacht te verkrijgen en het is evenmin verboden aandelen te verkopen en geld te verdienen. De pijlers van het Openbaar Ministerie kunnen, zo hebben we hiervoor al uitgelegd, alleen tot een bewezen verklaring van het onder 1 ten last gelegde feit leiden, indien overtuigend kan worden aangetoond dat er een causaal verband bestaat tussen, kort gezegd, de vriendendienst en de veronderstelde tegenprestatie. En B, tweede punt, Suzebeek het oogmerk heeft gehad om Zeevinger in de door hem gewenste richting te laten bewegen. Op die beschuldiging moeten we nu in meer detail ingaan. Daarbij zullen we aandacht besteden aan de beide kanten van de medaille. De giften of beloften van Suzebeek aan Zeevinger en de vermeende tegenprestatie van Zeevinger en aan het door het Openbaar Ministerie veronderstelde causaal verband en het door het Openbaar Ministerie aan Suzebeek toegedichte oogmerk. De telastenlegging maakt melding van 6 categorieën van giften: betalingen aan de stichting, promotiemateriaal voor een campagne, auto-onderdelen, aanleg van een bouw- of sportschool, een toegangshek wordt apart benoemd en andere verbouwingen aan de woning van de tuin van Zeevinger. Volgens de telastenlegging zou de vermeende omkoping hebben plaatsgevonden in de periode van 8 maart 2010 tot en met 1 januari 2018. Ergens halverwege die periode, op 15 februari 2014, is zoals bekend het nieuwe wetboek van strafrecht in werking getreden. Het nieuwe artikel 2129 over omkoping van een ambtenaar zonder plichtsverzuim kent een strafbedreiging van ten hoogste 2 jaar gevangenisstraf. In het oud artikel 183a was voorzien van hetzelfde strafmaximum. Op grond van artikel 145 vervalt het recht tot strafvordering door verjaring in 6 jaren in geval het gaat om een misdrijf waarop gevangenisstraf van ten hoogste 3 jaar staat. Volgens artikel 146 vangt de termijn voor verjaring in beginsel aan op de dag na die waarop het feit is gepleegd. Doen zich in deze zaak niet voor.
elke daad van vervolging stuit de verjaring, aldus artikel 147. De eerste daad van vervolging in het onderzoek Avestruz vond plaats op 24 september 2019, toen kort gezegd de rechtercommissaris toestemming gaf voor een aantal zoekingen. Hoewel de vordering van het OM niet waren gericht op Suzebeek, zullen we, om elke discussie daarover te vermijden, van die datum van 24 september 2019 uitgaan. Aan de hand van die datum kan eenvoudig worden vastgesteld dat, voor zover de telastenlegging betrekking heeft op strafbare feiten van artikel 2129, het recht tot strafvervolging is verjaard voor de periode die ligt voor 24 september 2013. Makkelijke rekensommetje. Ten aanzien van elk vermeende gift of belofte die moet worden gedateerd op een datum die ligt voor 24 september 2013, is het OM daarom niet ontvankelijk in de vervolging. Donaties van Suzebeek of een aan Suzebeek te koppelen onderneming aan de stichting FCB en of Zeevinger vonden plaats ten behoeve van de campagnes van de verkiezingen in september 2009 en in september 2013. Zult zien, de datums van donaties liggen in de buurt. Alle donaties zijn gedaan voor 24 september 2013. Dat betekent dat het recht tot strafvervolging ten aanzien van categorie A, de betalingen aan de stichting FCB of Zeevinger, is verjaard. Het recht tot strafvervolging ten aanzien van categorie B, het promotiemateriaal, is eveneens verjaard. De daarop betrekking hebbende betaling voor t-shirts en petten voor de verkiezingscampagne van Zeevinger vonden immers plaats in 2009. Indien het beroep op verjaring wordt verworpen, geldt ten aanzien van de eerste, de tweede en de vijfde categorie, dus onder A, B en E, die zich voor een gezamenlijke bespreking lenen, het volgende. Deze categorieën hebben betrekking op donaties die verband houden met de campagne van de politicus Zeevinger. Donaties in tijden van verkiezingscampagnes zijn in dit land normaal. In het pleidooi in de strafzaak van Zeevinger is daar al uitgebreid op ingegaan. Met verwijzing daarnaar kunnen we in dit pleidooi volstaan met de vaststelling dat vele burgers en bedrijven aan politieke partijen doneren en aan de stichting die campagne van individuele politici steunen. Campagnes kosten nu eenmaal geld en anders dan in Nederland worden politieke partijen hier niet door overheidssubsidies gesteund. Die donaties kunnen algemeen zijn, zij kunnen ook specifiek zijn, omdat bijvoorbeeld de rekening voor t-shirts en petten wordt voldaan. Ja, Suzebeek heeft, al dan niet via een van zijn ondernemingen, de politicus Zeevinger ondersteund. En ja, Suzebeek heeft donaties gedaan aan de stichting FCB. Hij heeft t-shirts en petten betaald voor de verkiezingscampagne. In het jaar 2009 is in totaal 4000 gulden gedoneerd en in het jaar 2013 in totaal 4500. Overigens de indruk, of nee, helemaal niet eens, het verwijt wordt gemaakt dat Suzebeek ook de rekening van een toegangshek of toegangsdeur bij het partijhuis van de stichting zou hebben voldaan. Dit klopt echter niet. Geen enkel bewijs hiervoor is gepresenteerd. Blijkens de verklaring van Zeevinger heeft de stichting die kosten zelf betaald. Waarom doneerde of betaalde Suzebeek dan? Dat omdat Suzebeek vertrouwen heeft in het politiek programma van de AVP en in zowel de plannen als de capaciteiten van zijn vriend Zeevinger. Is dat verboden? Is dat strafbaar? Het antwoord op die vragen zou alleen ja kunnen zijn indien duidelijke aanknopingspunten bestaan voor de veronderstelling dat sprake is van een causaal verband en van het te laste gelegde oogmerk. Daar komen wij op terug. Voor nu volstaat de constatering dat de financiële ondersteuning van een bevriend politicus in wiens politieke idealen en in wiens capaciteiten vertrouwen bestaat op zichzelf niet verboden is. Integendeel, meneer de rechter,
Suzebeek is bepaald niet de enige inwoner van Aruba die ook financieel zijn steun aan Zeevinger heeft betuigd. Ondanks de verdenking in dit onderzoek is Zeevinger bij de laatste verkiezingen met voorkeurstemmen gekozen tot lid van het parlement. De auto-onderdelen. De veronderstelling is dat Suzebeek auto-onderdelen aan Zeevinger zou hebben geschonken. Die veronderstelling is kennelijk gebaseerd op het feit dat bij de doorzoeking van de woning van Zeevinger documenten zijn aangetroffen die betrekking hadden op auto-onderdelen van een jeep. We willen daarover kort zijn. Als we het goed zien, is deze categorie in het requisitoor niet aan de orde gesteld. Dat zal er, naar wij aannemen, mee verband houden dat inmiddels duidelijk is geworden dat dit auto-onderdeel niet als een gif kan worden beschouwd, maar dat er sprake is geweest van een vergissing omtrent afleveringsadres. Het onderdeel is bestemd voor een jeep van PATS. Het is betaald door PATS en de documenten die dit bewijzen, verzekeringsbewijzen en het bestaan van deze jeep, hebben wij als bijlage 5 ingevoegd. Dat documenten door vermelding van een onjuiste afleveringsadres bij Zeevinger terecht is gekomen, maakt natuurlijk niet dat sprake is van een gift. Dit onderdeel kan dus niet tot een bewezen verklaring leiden. De gymmachines. De gymmachines en de kosten voor verbouwing van het huis van Zeevinger lenen zich ook voor een gezamenlijke bespreking. Maar even onderscheid tussen de gymmachines. Overigens geen sportschool zoals het OM opgeblazen aan u wil doen voorkomen, maar 2 machines. Ten eerste bespreking van de, ik noem het maar, het heet een zogenaamde elliptical. Dit is een machine gekocht door Zeevinger. Geen discussie bestaat hierover. Zie de conclusies van het Landsrecherche zelf. We hebben die gemakshalve geprint en als bijlage erbij gedaan. Vast staat dat Zeevinger deze zelf heeft aangeschaft. De verzending naar Aruba is geschied met de account van cliënt bij Bombini. Dus Landsrecherche concludeert zelf dat het minister Zeevinger was die de elliptical heeft gekocht. Uit het dossier blijkt volop dat Zeevinger en Suzebeek sportvrienden zijn. Ze fietsen en ze rennen samen. Ze doen samen aan krachttraining. Overigens doen ze dat met nog andere mannen. Binnen die vriendengroep is Zeevinger de man die verstand heeft van krachtsport en van krachttrainingen. Hij heeft een glorieus verleden in karate. Zeevinger was daarmee de aangewezen persoon om voor Suzebeek een nieuwe machine voor krachttraining te zoeken. Daarom is de bestelling op zijn naam gedaan. Zeevinger was simpelweg de man die het op internet heeft gezocht. Suzebeek heeft die machine betaald omdat het zijn machine is die in zijn gym zou komen. Het probleem was echter dat die machine net te groot bleek te zijn voor de gym van Suzebeek. Wij hebben foto's erbij gedaan zodat u een goed beeld krijgt van de situatie. Productie 7. Afgesproken werd dat de gym tijdelijk bij Zeevinger wordt gestald totdat de woning van Pieter Jr. afgebouwd is. De gym zal bij afbouw daar naartoe worden overgebracht. En we hebben zelfs de plattegrond van de woning van Pieter Jr. erbij gedaan, waaruit mag blijken dat de ruimte daarvoor bestemd en gemak zelfs voor dat het in past. Enkel om deze reden staat de gym tijdelijk gestald bij Zeevinger. Dat is helemaal geen spannend verhaal, maar het is wel zoals het is gegaan. De ene vriend helpt de ander, omdat die ene vriend toevallig de weg weet in de wereld van de krachtsport en de krachttraining. En die vriend heeft zijn eigen gym ter beschikking gesteld toen bleek dat de ruimte van Suzebeek daarvoor net iets te klein is. Dan kan de vriendengroep er gewoon gebruik van maken. Zo eenvoudig is het. Niet spannend. Gewoon als vrienden met elkaar omplegen te gaan. Met omkoping heeft dat vanzelfsprekend niets van doen. Het verhaal is spannend gemaakt in het dossier.
door uit te gaan van de schuld van Suzebeek en die van Zeevinger. Niet op basis van objectieve feiten of omstandigheden, maar omdat de verbalisanten het Openbaar Ministerie iets willen zien dat er gewoonweg niet is. Een vriendschappelijk gebaar laat zich niet als omkoping neerzetten, meneer de rechter. Wij komen daar nader op terug bij bespreking van de vraag of sprake is van een kausaal verband en van het te laste gelegde oogmerk. Dan categorie F, de kosten voor de verbouwing van de woning van Zeevinger. Sommige van die kosten zijn door Suzebeek als vriendendienst voorgeschoten. Ook dat is geen spannend verhaal. Soms heeft Suzebeek een offerte aangevraagd. Evenmin spannend, maar gewoon hulp aan een vriend die het als minister vanzelfsprekend druk heeft. Hulp die Suzebeek gemakkelijk kon geven omdat hij als ondernemer bijvoorbeeld vaker in aanmerking komt voor kortingen en omdat hij de beschikking heeft over een account bij Bombini Cargo. Het is voor veel mensen op Aruba heel normaal om in Miami onder meer huisgoederen en kleding te kopen en om die spullen vervolgens naar Aruba te laten verschepen. Het is normaal dat de ene vriend die de beschikking heeft over een account bij Bombini Cargo die aan de andere vriend ter beschikking stelt. Dat doen vrienden voor elkaar. Dat is niet strafbaar. Door vriendschappelijke gebaren als omkoping te duiden, bezoedelen de Landsrecherche en het OM in feite het hele concept van vriendschap. Een minister als vriend, in de visie van de officieren van justitie, is dat verdacht omdat elke vriendschappelijk gebaar en elke vorm van hulp en steun die aan een ander als vriendendienst wordt geboden, als omkoping zou worden gekwalificeerd. Dat is nog wel een treurige visie op vriendschap, meneer de rechter. Maar het Openbaar Ministerie miskent vooral dat van omkoping slechts sprake is als zowel het oogmerk als het causale verband kan worden bewezen. Ik herhaal weer, op die onderwerp komen we, zoals gezegd, zo meteen terug. Van belang is vooral dat geen sprake is geweest van een gift. Het is namelijk steeds de bedoeling geweest dat Zeevinger de door Suzebeek voorgeschoten kosten zou terugbetalen. En dat is feitelijk ook gebeurd. Het is teleurstellend dat u het Openbaar Ministerie daarover niet in het requisitor heeft gehoord. Wij vatten de hoofdlijnen samen. De totale kosten voor de aanleg van de tuin waren 25.201,64 €. Die rekening is door PATS betaald via 3 cheques van respectievelijk 18.000, 3.000 en een laatste van 4.200 en wat guldetjes. Uit het dossier kan eenvoudig worden afgeleid dat die kosten door Zeevinger zijn terugbetaald. Ik citeer, het is zaaksdossier 04, pagina 61. Men verbaliseert zelf, relateert, uit onderzoek naar stortingen van gelijkwaardige bedragen direct voor of na het opmaken van de checks aan Fantastic Gardens op de bankrekening van PATS bleek het volgende. Dan schrijven ze, op 2 december 2015 zagen ze 17.965 bijgeschreven werd. Bijna 1800, 35 gulden. Op 15 maart werd een check van 3000 gestart. En op 19 mei 2016, nou dat bedrag van 4200 en nog wat. Met andere woorden, meneer de rechter, het totale bedrag dat aan Fantastic Gardens is betaald via de rekening van PATS is op diezelfde rekening van PATS gestort. De kosten voor het aanleggen van de tuin zijn eenvoudigweg door Zeevinger terugbetaald. Van een belofte of gift die zou kunnen aanduiden op omkoping is dus gewoon geen sprake geweest. Wat voor Fantastic Gardens geldt, is evenzeer van toepassing op andere kosten die samenhangen met de verbouwing van de woning van Zeevinger.
In de jaren 2014 en 2015 was Zeevinger druk met renovatiewerkzaamheden. In die jaren is ook een hekwerk geplaatst, omdat burgers al in de hele vroege ochtend naar de woning van minister Zeevinger kwamen met hulpvragen. Het Openbaar Ministerie heeft in het requisitor schamper gedaan over de open door policy van Zeevinger. Maar alleen door een hekwerk rondom diens woning kon worden voorkomen dat Zeevinger al voor 6 uur in de ochtend thuis werd benaderd door burgers. Wij denken niet dat de officieren van justitie zich daar ook maar enigszins van bewust zijn. Maar onwetendheid kan geen verontschuldiging vormen voor onheuzen op de persoon van een verdachte gerichte aanvallen. Die zijn een officier van justitie onwaardig. Over het hekwerk heeft Zeevinger, zoals u weet, verklaard dat hij het zelf heeft ontworpen en dat hij het op aanraden van Suzebeek heeft laten maken door Ornamental. Het kostte ongeveer $10.000. Een gedeelte heeft Zeevinger zelf betaald in Miami en het andere gedeelte betaald door Suzebeek. Dat geld is contant door Zeevinger aan Suzebeek teruggegeven. Dat hebben ook Suzebeek en Arends, mevrouw Griselda Arends, verklaard. Bijzonder was dat niet. De verklaringen van Arends zijn hierover in het zaaksdossier als volgt samengevat. Griselda verklaarde omtrent de facturen van het hekwerk van Bombini dat zij alles afhandelde met betrekking tot Bombini Cargo en dat de facturen via e-mail werden ontvangen. Griselda herinnerde zich dat het 1 of 2 keer was voorgekomen dat goederen van Zeevinger tussen de geïmporteerde goederen kwamen. Zij had een berekening opgemaakt en dit aan Suzebeek gegeven, zodat Zeevinger dit kon betalen. Nadat de factuur van het hekwerk van Bombini Cargo aan Griselda werd getoond, herinnerde zij dit geval. Het bedrag voor het hekwerk en de invoerrechten waren later bij Zeevinger geïnd. Suzebeek had het geld gebracht. Ook voor de verbouwing of renovatie van zijn woning heeft Zeevinger cashgeld gegeven aan Suzebeek, die bestellingen en betalingen heeft gedaan. Als vriendendienst dus. Veelal met betrekking tot spullen die in Miami werden gekocht en die naar Aruba zijn verscheept. Aan de hand van de gegevens uit de boekhouding van Suzebeek zullen we u een tabel laten zien van de betalingen. Die gegevens komen allemaal uit de administratie die in beslag is genomen. Reeds toen, al die datums, dat zijn de boekingsdatum. Toen speelde Avestruz niet eens. Die gegevens, zoals ik zei, komen allemaal uit de administratie die in beslag is genomen. De Landsrecherche en het Openbaar Ministerie hebben die gegevens dus gezien en zij hebben die gegevens kunnen controleren en verifiëren. Meneer de rechter, u ziet, ik heb de tabel even gemakshalve op beeld staan. Als we het allemaal tegen elkaar afzetten, ja, aan de linkerkant zijn de uitgaven betaald door de cliënt. Aan de rechterkant wat binnen is gekomen van de zijde van Zeevinger. En wat blijkt dan aan het eind van de rekensom, staat er nog maar een saldo over van 1000 gulden en 35 cent. 1000 gulden, 1035 met 44 cent. Dit overzicht laat toch wel een heel ander licht op de beschuldiging van omkoping schijnen. Ik zei net, uit de tabel blijkt dat het dan gaat om 1000 gulden, noem ik het maar. Dat bedrag is kennelijk door Suzebeek en Zeevinger over het hoofd gezien, maar het zal duidelijk zijn dat dit in de context van de telastenlegging en gelet op de vriendschapsrelatie tussen Suzebeek en Zeevinger een te verwaarlozen bedrag is. De betalingen van Suzebeek die in verband staan met de woning en de tuin van Zeevinger waren, kortom, geen giften. Omdat Zeevinger alles op een te verwaarlozen bedrag na heeft terugbetaald, kan niet worden gesproken van giften. Een gift is immers een eenrichtingsverkeer, die wordt niet terugbetaald. Alleen al daarom moet Suzebeek
in zoverre van het onder één te laste gelegde feit worden vrijgesproken. Gelet. Op welke pagina ben ik? Het is 3 uur. Ik zit even te kijken of we zitten net iets over de helft. Als u, ik zou zeggen, het lijkt me opportun om even... Ja? Oké, gaan we dat even doen, een kwartiertje? Ja. En dan gaan we weer verder. Dank u. Ja.
aan u, meneer Idders. Meneer de rechter, we gaan verder. We waren gebleven bij de voorkeursbehandeling als veronderstelde tegenprestatie. De vermeende tegenprestatie zou volgens de telastenlegging op 2 manieren vorm hebben gekregen. Door verstrekking of wijziging van opties op erfpachtrechten aan Suzebeek of aan Suzebeek gelieerde vennootschappen, of door het verwerven van een voorkeursbehandeling. Over de vermeende voorkeursbehandeling hebben we hierover al gesproken. Dat behoeven we niet te herhalen. In het requisitoor is de voorkeursbehandeling gekoppeld aan de aantekening die Sievinger plaatste op aanvragen. Dezerzijds akkoord gaarne uw medewerking. Dat sprake zou zijn van een voorkeursbehandeling in dit opzicht is aantoonbaar onjuist. Zoals gezegd, Sievinger plaatste die aantekening op alle aanvragen omtrent commercieel erfpacht. Hij maakte geen onderscheid. En als de minister geen onderscheid maakt, dan kan niet van een voorkeursbehandeling worden gesproken. In strikte zin omvat de beschuldiging tevens het verwijt dat Suzebeek was gericht op het laten ontstaan, in stand houden, onderhouden en verbeteren van de relatie tussen hem en Sievinger. Als de officieren van justitie daarmee bijvoorbeeld doelen op de gezamenlijke fietstochten, meneer de rechter, dan hebben zij volkomen gelijk. Suzebeek was en is gesteld op Sievinger en op hun gezamenlijke activiteiten. Als dat strafbaar is, dan moet Suzebeek vooral worden veroordeeld. We zijn wel benieuwd welke straf volgens het Openbaar Ministerie staat op vriendschap en waar we het in het wetboek van strafrecht, de strafbaarstelling van vriendschap, kunnen terugvinden. Het zal duidelijk zijn dat Suzebeek naar ons oordeel van de onder B te laste gelegde vermeende tegenprestatie behoort te worden vrijgesproken. De andere kant van de medaille, meneer de rechter, als het dan gaat om PATS development. Een andere tegenprestatie zou volgens de telastenlegging zijn dat opties op erfpachtrechten zijn toegekend aan Suzebeek of aan vennootschappen die aan hem te verbinden zijn en die van een van die vennootschappen is PATS. PATS is een zusterbedrijf van El Bohillo waarin La Hacienda is ondergebracht. Omdat dit project succesvol bleek, al ruim voordat Sievinger minister werd, heeft El Bohillo zich met het oog op de uitbreiding tot de overheid gewend met het verzoek om een grond in de nabijheid van La Hacienda. In de brief van 12 juli 2010 is in dat verband opgemerkt dat in het verleden al herhaaldelijk een verzoek is ingediend, evenwel zonder enige reactie te krijgen van de minister of van DIP. Het verzoek van 12 juli 2010 voldoet aan alle eisen. Het is een gedegen, gemotiveerd verzoek. Volgens het zaakdossier zou Sievinger die aanvraag op dezelfde dag hebben goedgekeurd. Dat is niet waar. U kunt zelf de brief van 12 juli 2010 nog eens bekijken en daarop ontbreekt elke aantekening van Sievinger. Dus ook een goedgekeurde aantekening. Het is niet goed dat in het zaakdossier een verkeerde voorstelling van zaken is gegeven. In ieder geval uit een stempel op de brief van 12 juli 2010 blijkt dat die brief op 16 juli is binnengekomen bij DIP. En dat de aanvraag is behandeld door de in dit dossier bekende getuige Tsu. Deze Tsu schrijft in een brief van 4 augustus 2010 aan de minister dat in principe dezerzijds geen bezwaar bestaat om aan PATS het recht van optie te verlenen. Tsu verwijst in die brief naar een verzoek dat al op 2 februari 2006 door El Bohillo in dit kader is ingediend. Op dat advies is Sievinger afgegaan. Hij noteert op 21 oktober 2010 akkoord conform. De optie is verleend. De vergoeding die daarvoor is verschuldigd en de kosten die daarmee verband houden zijn betaald. De beschikking van de minister is afgegeven. Voordat de termijn van de optie is verlopen, is keurig gemotiveerd verzocht om een verlenging van de termijn om aan de voorwaarden te voldoen.
Misschien toch goed om te vermelden dat in de brief onweersproken is gesteld dat het verzoek tot uitstel verband houdt met de overbelasting van de DIP. Het is wederom Sue die een reactie voorbereidt. Hij schrijft op 19 juli 2011 aan de minister: "Dezerzijds geen bezwaar bestaat tegen verlenging van die termijn, maar dat wel aan de betrokkenen waren te berichten dat indien weer niet aan alle optievoorwaarden zal zijn voldaan, de grondaanvraag definitief als afgedaan zal worden beschouwd." Hoe dan ook, de minister tekent ruim een maand later, op 26 augustus 2011, op de brief en dat hij akkoordconform is. Zeevinger gaat dus akkoord met het voorstel van Sue om uitstel te verlenen met de door Sue geformuleerde voorwaarde dat de aanvraag wordt afgewezen als binnen de nieuwe termijn niet aan de optievoorwaarden is voldaan. Wij stellen dan maar de vraag: zou Zeevinger echt met de voorbehoud akkoord zijn gegaan als hij door Suze Beek was omgekocht? Is met andere woorden de aantekening van Zeevinger niet gewoon het ultieme bewijs van de onjuistheid van die beschuldiging van omkoping? Op 12 september 2011 zijn alle stukken ingediend waarover in de optievoorwaarden is gesproken. De verklaring van Sue dat hij positief advies moest opmaken ondanks dat niet alle stukken beschikbaar waren, is aantoonbaar niet juist. De onwaarachtigheid van de verklaring van Sue kan overigens ook blijken uit het feit dat hij in een brief van 12 januari 2012 aan Zeevinger heeft bericht dat PATS alle documenten heeft aangeleverd en dat dezerzijds geen bezwaren bestaan tegen verlening van het recht van erfpacht. Omdat een factuur maar uitbleef, heeft PATS op 24 oktober 2011 aan Zeevinger gevraagd om ervoor zorg te dragen dat de factuur wordt gestuurd en voorts om een datum vast te stellen voor het opmaken van een akte van de notaris tot erfpachtverlening. Zoals een goed minister betaamt, heeft Zeevinger op 30 november 2011 verzocht om het een en ander met spoed af te handelen. De overheid moet namelijk niet talmen met het sturen van facturen. De overheidsfinanciën laten dat niet toe, zeker hier op Aruba. Hoe die aantekening van spoed in dit verband serieus als belastend kan worden uitgelegd, ontgaat ons ten enenmale. Het Openbaar Ministerie zou zich ver van rare complottheorieën moeten houden. De overeenkomst van erfpacht is door partijen ondertekend op 1 maart 2012. PATS is vervolgens aan de slag gegaan. Het project is conform de aanvraag succesvol ontwikkeld. Nadat bleek dat het aanvankelijk toegewezen terrein een dode strook ligt, is op 28 september 2012 gevraagd om een uitbreiding van die strook ten behoeve van parkeerruimte. Zeevinger heeft zijn stempel van akkoord gezet op 3 oktober 2012. Er is dus sprake van een verzoek tot uitbreiding, niet van een wijziging van bestemming. Abad heeft over dit verzoek op 30 augustus verklaard, wordt aan hem gevraagd, bestemmingswijziging, condominiumcomplex, winkelruimte, bar-restaurant. Dit kreeg hij ook. Wat vindt u hiervan? Zegt, als het beschikbaar was, dan was het geen probleem. Met een bestemmingswijziging heb ik geen probleem, want het was al horeca in die omgeving. En dat het een dode strook betrof aan PATS was toegekend, was ook niet gek. Zie de verklaring van Sue van 21 maart. Ze vragen aan hem, is het uitzonderlijk dat een tweede terrein verzocht werd? Hij antwoordt, nee, dat is niet gek. Kijk maar, daar kun je niets op bouwen. Het moet een uitbreiding worden van één van naastgelegen percelen. Een verzoek tot wijziging van de bestemming is pas 2 jaar later gevolgd op 27 november 2014. Nadat Zeevinger zijn gebruikelijke goedkeuring heeft gegeven, is dat verzoek een jaar later door DIP opgepakt. Een jaar later. Uiteindelijk is de notariële akte op 25 juli 2017 getekend. We hebben ons afgevraagd waarom deze gang van zaken volgens het Openbaar Ministerie een voorbeeld zou zijn van omkoping. Ook na het requisitor
weten we het antwoord eigenlijk niet. Want er zijn in dat requisitoor wel grote woorden gebruikt, maar er is, als de feiten centraal worden gesteld, evenwel niets mis met de aanvraag, met de verlenging van een optierecht, met de procedure en met de toekenning van het recht van erfpacht. De adviezen van Tsu waren allemaal positief. Van enige voorkeursbehandeling blijkt op geen enkele wijze. Een adder onder het gras is niet te ontdekken. En de suggestie dat Suze Beek katvangers inzette om zelf buiten beeld te blijven, is in het dossier zelf reeds ontkracht. Men was op de hoogte, zo blijkt uit e-mails, dat Pieter Suzebeek te maken had met de aanvraag van PATS en ook de bouwofferte stond bijvoorbeeld op naam van Pieter Suzebeek. Niets van katvangers, niets van geen verstoppertje verspelen. Het valt niet te begrijpen dat het Openbaar Ministerie tegen beter weten in aan het beeld probeert vast te houden. Vermelde nog daarbij dat Suzebeek toentertijd beschikt over een verklaring tot het verrichten van nevenwerkzaamheden. Dat was geen probleem. Bijlage 11. In ieder geval, bij die stand van zaken is evenmin te begrijpen dat het Openbaar Ministerie zich in dit verband mede baseert op een verklaring van Tsu, die over de toekenning aan PATS aantoonbaar niet de waarheid heeft verklaard. De documenten die in het dossier zitten, tonen dat expliciet aan. Op 14 september 2011 heeft PATS alle benodigde informatie ingeleverd. In de e-mail die Tsu op 28 december 2011 heeft gestuurd, wordt er over geklaagd dat die stukken kennelijk niet of verkeerd zijn ingeboekt bij DIP. Die omstandigheid kan Suzebeek natuurlijk niet worden tegengeworpen. Dat is ook wat Tsu op 1 maart 2021 heeft verklaard. Hij zegt namelijk, niet alle stukken waren aanwezig, ze waren niet ingeboekt. Dit betekent, het is niet hetzelfde als, ze waren niet ingeleverd. En anders dan Tsu heeft verklaard, heeft hij zelf, niet Abad, tenslotte een positief advies afgegeven. Met de aanvraag van PATS en met de afwikkeling van die aanvraag was niets mis. Er is geen begin van een aanwijzing voor de veronderstelling dat die aanvraag een voorbeeld is van de te laste gelegde omkoping. Van dit onderdeel moet Suzebeek daarom ook worden vrijgesproken. Berkem. De naamloze vennootschap Berkem Development is op 2 november 2012 opgericht. Directeur is dan Berkemeijer. De aandelen zijn op dat moment voor 99% in handen van Hersensholding, een vennootschap van Suzebeek. In een brief van 10 december 2012 is door Berkemeijer namens Berkem gevraagd om in aanmerking te komen voor het recht van erfpacht van een perceelgrond nabij het DOW-gebouw. Zeevinger zet bijna een maand later, op 5 januari 2013, zijn krabbel akkoordconform gaarne uw medewerking. De aanvraag betreft de bouw van een commercieel pand waarin winkels zullen worden geëxploiteerd. Na de indiening van de aanvraag is het heel lang stil gebleven. Misschien kan het Openbaar Ministerie uitleggen hoe die lange periode van inactiviteit zich verhoudt tot de beweerdelijke omkoping. In ieder geval, pas op 27 juni 2014 is, zo blijkt uit een stempel, de brief doorgestuurd naar de DIP. Dat tijdsverloop lijkt ons een harde contra-indicatie voor de vermeende omkoping. Pas op 18 juli 2014 komt er weer enige schot in de zaak. Dan wordt men met een door wederom Tsu opgesteld positief advies een conceptbeschikking aan de minister gestuurd die daarmee, blijkens een aantekening van 23 juli 2014, akkoord gaat. Overigens is het goed om in herinnering te brengen dat op de eerste dag van de inhoudelijke behandeling door de verdediging de expliciete vraag is gesteld of verzoek is gedaan of over de percelen waarop de telastenlegging ziet meer of andere informatie beschikbaar is dan die in het dossier is opgenomen. Het ontkennende antwoord van het Openbaar Ministerie op die vraag betekent dat we ervan kunnen en moeten uitgaan dat geen andere partij
interesse had in het perceel waarop de aanvraag van Berken betrekking had. We vinden het belangrijk om dit op te merken, omdat van een voorkeursbehandeling die ten koste zou gaan van een andere partij dus geen sprake kan zijn geweest. De optie is verleend op 8 augustus 2014. Dat de intentie werkelijk was om op het perceel een pand voor winkels neer te zetten, mogen onder meer blijken uit de eerste tekening die architect Armand de Koning op 14 april 2014 per e-mail heeft verstuurd. En het bijgevoegd als bijlage 12. Aan de hand daarvan is door Intexwise vervolgens een haalbaarheidsstudie, DOW-project, opgesteld waaruit blijkt dat sprake is van een haalbaar, rendabel, verantwoord project. Een mooi, serieus project dus voor de ontwikkeling van het haventerrein. Precies zoals Suzebeek al in 2004 voor ogen had. Op 5 november 2004 namelijk, dus al 10 jaar voordat de optie is verleend, vroeg Suzebeek namelijk al via Bohio Holding om 2 percelen aan de Werfstraat. De Werfstraat ligt paal naast het haventerrein en is een zijstraat direct verbonden aan de L.G. Smit Boulevard. Al in 2004 wilde Suzebeek dus, zo volgt uit die brief van 2004, inspelen op de plannen van het cruise-toerisme in de haven. Dat verzoek werd, zoals de landsverordening voorschrijft, gericht aan de toenmalige minister Lopez Tromp. Bij brief van 22 november 2005 werd het verzoek in herinnering gebracht en bij gebreke van een antwoord volgde er in 2008 wederom een rappel. Waarom is dit dan zo belangrijk? Dit om te laten zien dat het gebruikelijk was en is om verzoeken met betrekking tot erfpacht rechtstreeks aan de minister te richten. De aan Zievinger gerichte verzoeken hebben niets te maken met omkoping en bovendien laat het verzoek uit 2004 zien dat Suzebeek al meer dan een decennium bezig was met een project bij het haventerrein. Hij was, zoals ook bij La Hacienda, zo'n beetje de eerste die de commerciële mogelijkheden zag. Dat maakt hem niet strafbaar, dat maakt hem een goede ondernemer. In 2012 bestond die interesse nog steeds. Het was de periode waarin, zo blijkt uit vele verklaringen, de overheid alles op alles zette om de economische crisis te boven te komen. En dat betekende bouwen, bouwen en nog eens bouwen. Elke econoom kan uitleggen hoe belangrijk de bouwsector is voor economische vooruitgang. In augustus 2014 is de optie een feit. En dan wordt Suzebeek benaderd door Lionel Harms met een moeilijk te weigeren aanbod. Niet omdat hij geen serieuze plannen had met het terrein. Nogmaals, de belangstelling die hij al een decennia lang had, laat zien hoe serieus het plan was. Verwijs weer naar al zijn tekeningen, dat zou hij niet hebben gedaan. Maar Harms bood eenvoudigweg zoveel geld aan dat Suzebeek het aanbod niet kon weigeren. Dat is niet verboden. Dat is niet strafbaar. Dat is zoals het er in een vrije markteconomie aan toe gaat. Op 18 oktober 2014 is een letter of intent getekend voor de verkoop van de aandelen in Berken. Met het oog daarop heeft de RBC Royal Bank op 14 januari 2015 geschreven dat de bouw van het winkelpand uit eigen vermogen zal worden gefinancierd. Daarmee is inderdaad gedoeld op Harms, die de aandelen zou kopen. Op 1 mei 2015 is de overeenkomst van erfpacht getekend. Op 2 juli 2015 is toestemming gevraagd aan de minister voor de overdracht van de aandelen, waarmee Zeevinger dezelfde dag akkoord gaat. En vanaf 9 juli 2015 is Harms in charge. Opnieuw is de vraag, wat is met deze gang van zaken mis? De voorgeschreven procedure is compleet gevolgd. De belangstelling van Suzebeek voor ontwikkeling van het havengebied was er al jaren. De adviezen over de aanvraag waren positief. Harms ziet de potentie die Suzebeek al heel lang zag en heeft een heel goed aanbod gedaan. Dat aanbod is door Suzebeek aanvaard.
Dat is niet strafbaar. Dat is niet verboden. Dat heeft met omkoping niets te maken. Dat de koopsom op een vennootschap in Panama bankrekening in Curaçao terecht is gekomen, dat een constructie is opgezegd met een vennootschap in Panama, heeft evenmin iets met omkoping te maken. Het is een constructie die bedacht is door een fiscalist. De verklaring van die fiscalist, de heer Rajan, dat hem was opgevallen dat in de voorwaarden niet stond dat het verboden was te verkopen, is overigens aantoonbaar onjuist. In een erfpachtsovereenkomst is wel degelijk opgenomen dat de aandelen met toestemming van de minister konden worden verkocht. De conclusie van Rajan, die zijn eigen rol in de opstelling van de constructie minimaliseert, dat de echte Ubo wel degene zou kunnen zijn die de erfpacht heeft uitgegeven, is ook daarom niet meer dan slechte speculatie. Daar kan een bewezen verklaring natuurlijk niet op worden gebaseerd. Met de verlening van het optierecht aan Berkum en met de daaropvolgende erfpachtsovereenkomst was en is niets mis. Suze Beek was eenvoudig degene die als een van de eerste de mogelijkheden voor commerciële ontwikkeling van het havengebied zag. Daar heeft hij goed aan verdiend. Dat is een compliment waard, niet een beschuldiging van omkoping. Ook van dit onderdeel van het onder één te last gelegd feit behoort Suze Beek te worden vrijgesproken, meneer de rechter. BPD. BPD is een vennootschap die is opgericht op 8 juli 2010. Op 9 juli 2014 is een aanvraag gedaan voor de verkrijging van het recht van erfpacht voor een perceelgrond aan Eagle Beach. De bedoeling was daar een pand te bouwen met condominiums, winkels en horeca. Op de gebruikelijke wijze heeft Zeevinger op 18 juli 2014 op die brief aangetekend dat hij akkoord gaat en vraagt hij de directeur van DIP om medewerking. Snel is het met de afwikkeling van deze aanvraag evenmin gegaan. Pas bijna een jaar later, op 13 juli 2015, laat de directeur van DIP weten dat ook bij zijn dienst geen bezwaren bestaan. Een concept MB tot verlening van het optierecht wordt meegestuurd. Opnieuw dus geen bezwaren van de DIP en een positief advies. Opnieuw is de lange duur voor de behandeling een stevige contra-indicatie voor de veronderstelling dat sprake is geweest van een voorkeursbehandeling of omkoping. Op 11 januari 2016 is gevraagd om een verlenging van de termijn voor voldoening aan de optievoorwaarden. Dat verzoek is gehonoreerd. In zijn brief van 11 oktober 2016 laat Abad zien dat hij de door BPD ingediende documenten uitvoerig heeft bestudeerd. Ja, hij beschrijft de verschillen tussen de aanvraag van juli 2014 en het bouwplan. Hij beschrijft de financieringsbehoeften en komt uiteindelijk tot een positieve slotsom. Hij verzoekt daarom minister Zeevinger een conceptovereenkomst te tekenen en aan hem te retourneren. Uiteindelijk is de akte op 26 oktober bij de notaris gepasseerd. Over de juridische procedures die daarna ten tijde van een opvolging kabinet zijn gevolgd, spraken we al eerder in dit pleidooi. De rechter heeft geoordeeld dat de opzegging van de erfpachtsovereenkomst door Lantaruba onrechtmatig was. Ook die uitspraak maakt duidelijk dat in de procedure die het heeft geleid tot die overeenkomst geen strafbare feiten zijn begaan. Alles is conform de regels gegaan. Het leidt ons wederom tot de verzuchting dat we niet begrijpen waarom in deze procedure tot toekenning van het recht van erfpacht een bewijs van omkoping wordt gezien. Enig feitelijk aanknopingspunt voor de stelling dat Zeevinger is omgekocht in het proces dat heeft geleid tot de erfpachtsovereenkomst is er gewoon niet. Ook van dit onderdeel van de telastlegging moet Suze Beek daarom worden vrijgesproken. Whitefin Estates, meneer de rechter. Met de aanvraag voor de erfpacht voor het perceelgrond dat aan Whitefin Estates is toegekend, heeft Suze Beek niets te maken gehad. Het bedrijf was destijds in handen van de heer Mansour.
Een bespreking van de totstandkoming van dit traject kan daarom achterwege blijven. Het heeft eenvoudigweg niets met Suzebeek van doen. Op 7 juli 2015 is een letter of intent getekend voor de overname van de aandelen van Whitefin Estates door Herses, een vennootschap van Suzebeek. Op 17 november 2015 is de koopovereenkomst gesloten. Volgens die overeenkomst zal Mansour directeur van de vennootschap blijven totdat het recht van erfpacht is verkregen. De stelling dat Suzebeek ook na overname van de aandelen van Mansour naar voren heeft geschoten om zelf buiten beeld te blijven, zoals in de requisitoris beweert, ziet dan ook over het hoofd dat Mansour als directeur aanbleef. Dat is niet verboden en dat is niet strafbaar. Het is vooral vervelend dat de insinuatie van het Openbaar Ministerie kant nog wel raakt. Wij zullen bij Whitefin Estates verder niet uitgebreid stilstaan, omdat het Openbaar Ministerie zelf al heeft betoogd dat Suzebeek van dit onderdeel van het ondereen te lastig gelegde feit moet worden vrijgesproken. Suzebeek was op geen enkele wijze betrokken bij de aanvraag van de erfpacht rondom Whitefin Estates en alleen daarom al kan niet worden volgehouden dat sprake is geweest van een omkoping door Suzebeek van Zeevinger. Mahogany Residence. Door Mahogany is op 14 november 2014 een verzoek gedaan met betrekking tot een perceelgrond op Palm Beach voor het bouwen van een appartementencomplex. Zeevinger zet 2 weken later zijn aantekening op de brief dat hij akkoord is. Snel gaat het niet. De MB waarin een optierecht is toegekend is gedateerd op 21 april 2015, meer dan een jaar na de aanvraag. Opnieuw is derhalve sprake van een stevige contra-indicatie voor de te lastig gelegde omkoping. Daarna volgen allerlei uitstelperikelen. Die houden onder meer verband met het feit dat het perceel nog niet is opgemeten. Dat is de reden om de minister op 16 maart 2018 te vragen opdracht te geven tot de meting van het perceel, zodat vervolgens kan worden overgegaan tot de ondertekening van een erfpachtsovereenkomst. De nieuwe minister heeft evenwel op 11 september 2018 laten weten dat het verzoek tot verlenging van het optierecht niet zal worden toegewezen. De reden daarvoor is dat de grond is gelegen in een groen gebied. Tot erfpachtsverlening is het niet gekomen. Van een tegenprestatie is dus geen sprake geweest. Er is eenvoudigweg geen erfpacht verleend. Een optie is als zodanig geen tegenprestatie, omdat opties lang niet altijd naderhand tot een daadwerkelijke verlening van het recht van erfpacht leidt. Daarom zal Suzebeek ook van dit onderdeel van de telastenlegging moeten worden vrijgesproken. Nusa Dua Development Deelagbaar. Aan het begin van dit pleidooi hebben we al gesproken over de juridische procedures die zijn gevoerd over kort gezegd het recht van erfpacht dat is overeengekomen met Nusa Dua. Die rechterlijke uitspraken zijn op zichzelf reeds voldoende onderbouwing voor de conclusie dat er met betrekking tot de totstandkoming van die erfpachtsovereenkomst niets mis is en dat ook ten aanzien van dit onderdeel van het ondereen ten laste gelegde vrijspraak moet volgen. Nusa Dua is bovendien geen onderneming van Pieter Suzebeek, maar van zijn broer Dinant. Het aandeel dat Pieter Suzebeek had in de vennootschap, nodig omdat bij die oprichting daarvan 2 personen moeten zijn betrokken, heeft hij diezelfde dag nog aan zijn broer, die dus alle aandelen hield, overgedragen. Dat is een gebruikelijke legale handelswijze. Kijkt u maar naar bijlage 18, ziet u dat de overdracht van die ene aandeel op dezelfde dag plaatsvindt. Reeds toen. Bij de aanvraag van het recht tot erfpacht is bovendien de gebruikelijke procedure gevolgd. Er zijn geen bijzonderheden die ook maar enigszins in de buurt komen van een vermeend geval van omkoping. De officier van justitie die meent dat sprake is van een topplicatie, wordt overigens aangeraden om vooral eens ter plaatse te gaan kijken
in plaats van juiste mededelingen te doen. Meer hoeven we er niet over te zeggen. Nusa Dua Development is niet van Pieter Suzebeek. Punt. De rechter heeft zich al uitgesproken over de rechtmatigheid van de verlening van het recht van erfpacht. Er is niets vreemds of bijzonders hieraan. Natuurlijk moet Suzebeek dan dus van dit onderdeel worden vrijgesproken. De residentiële erfpachten, meneer de rechter. In de telastenlegging wordt Suzebeek ook verweten dat erfpachtrechten aan hem persoonlijk zijn toegekend. Blijkens het requisitor moet dan worden gedacht aan erfpachtrechten voor enkele familieleden, te weten zijn inmiddels overleden moeder en 2 van zijn zonen. Dat is toch wel raar. Die familieleden zijn Pieter Suzebeek namelijk niet. Alleen al daarom kan niet worden bewezen dat erfpachtrechten aan hem zijn verstrekt. Pieter Suzebeek is zijn moeder niet en hij is evenmin gelijk te stellen met een van zijn kinderen. Misschien zou hij dat wensen in verband met leeftijd, maar dat gaat niet. Dat Suzebeek zijn moeder en zijn kinderen heeft geholpen met financieringsaanvragen bij de bank, doet daaraan vanzelfsprekend niet af. Tenzij het volgens het OM niet alleen zo is dat vriendschap als een strafbaar feit is te beschouwen, maar ook pogingen om een goede zoon en een goede vader te zijn. Want daar komt het standpunt van het OM op neer. En ieder die daarover nadenkt, zal, zo nemen wij aan, met ons tot de conclusie komen dat het beter is dat standpunt van het OM niet over te nemen, meneer de rechter. Dat betekent dat Suzebeek ook daarom van dit onderdeel van de telastenlegging behoort te worden vrijgesproken. Een synthese. Zowel aan de ene kant van het verwijt van omkoping als aan de andere kant daarvan bestaat, zo is onze conclusie, geen bewijs. Er is aan de ene kant geen bewijs van een gift of een belofte die in het teken kan staan van het ten laste gelegde feit. Er is aan de andere kant geen bewijs dat Sievinger aan Suzebeek een voorkeursbehandeling heeft gegeven. In algemene zin of bij toekenning van opties, erfpachtrechten aan Suzebeek zelf of aan hem te koppelen vennootschap. Voor beide kanten van die medaille ontbreekt eenvoudigweg een solide feitelijke basis. De beschuldiging is gebaseerd op verdachtmakingen die met grote woorden zijn gepresenteerd, maar die bij nauwkeurige beschouwing gewoon onjuist blijken te zijn. De giften voor de verkiezingscampagne van Sievinger vallen binnen de normale kaders die daarvoor in Land Aruba worden gehanteerd. De vooruitbetaalde kosten voor het hekwerk bij de tuin rondom en de verbouwing van de woning van Sievinger waren helemaal geen giften. Sievinger heeft die bedragen namelijk terugbetaald. Met de aanvragen voor erfpachtsrechten is niets mis. De voorgeschreven procedures zijn gevolgd. Ja? De benodigde informatie is verstrekt. Projecten zijn ontwikkeld. Sievinger heeft in de toekenning van erfpachtsrechten geen bepalende stem gehad. Zijn stempels volgden standaard de positieve adviezen die door de DIP werden gegeven. De toekenning van erfpachtsrechten paste binnen in het beleid van het kabinet Eeman om het economisch herstel te stimuleren door in te zetten op bouwprojecten en op de participatie van de particuliere sector. Misschien is het voor een juiste context daarom belangrijk nog enkele passages uit verklaringen van getuigen aan te halen die het Openbaar Ministerie moeilijk kan verwijten op de hand van Suzebeek te zijn. Tsu heeft op 1 maart 2021 verklaard dat bij commerciële terreinen niet relevant was en is of iemand reeds, of wie een vennootschap, die beschikking heeft over een erfpachtterrein. Belangrijk was en is slechts of het project paste binnen het op economisch herstel gericht beleid van de overheid. Shakshi heeft op 18 oktober 2019 in vergelijkbare zin verklaard. Bij commerciële grond is er geen bezwaar tegen meer projecten, als het maar past binnen het overheidsbeleid.
In gelijke zin hebben we Dammers, Alves en Abad zich in verklaring van respectievelijk 1 maart 2021 en 28 april 2021 uitgelaten, waarbij door deze getuigen is benadrukt dat in de praktijk prioriteit werd toegekend aan aanvragen die daadwerkelijk konden bijdragen aan economisch herstel. Dat heeft niets te maken met voorkeursbehandeling. Dat is verstandig beleid. Beleid dat mag worden verwacht van een overheid die haar verantwoordelijkheid neemt. De overheid nam bij start van het eerste kabinet Eenmans het voortouw. De particuliere sector moest het zo snel mogelijk overnemen. Dat is niet strafbaar. Die benadering getuigt van wijsheid. Het is zoals Sievinger heeft verklaard. Ik citeer. De minister van Infrastructuur heeft een grote rol om de economie te stimuleren. Vooral in de tweede periode waren we meer actief en agressief in de uitgifte van erfpachtsgronden voor de privésector. Wij wilden investeringen in de economie van Aruba stimuleren door de bouwconstructie te stimuleren. Daarvoor in de eerste periode hadden wij veel in de infrastructuur geïnvesteerd en door de centrale bank werden we genotificeerd om verdere grote investeringen af te remmen en om de privésector te gaan stimuleren. Uiteraard moet je dan gronden gaan uitgeven, want anders vindt er geen investering plaats. Dat is een glasheldere uitleg van verstandig economisch beleid. Maar zelfs als over dit alles anders zou worden gedacht, kan niet tot een bewezen verklaring van het onder één te last gelegde feit worden gekomen. De ene kant van de beschuldiging moet namelijk daarboven met de andere kant worden verbonden om tot een bewezen verklaring te kunnen komen. Die synthese, zoals wij dat noemen, komt tot uitdrukking in het causale verband en in het oogmerk waarover in de delictsomschrijving en in de telastenlegging wordt gesproken. Zonder causaal verband en zonder het ten laste gelegde oogmerk is van omkoping geen sprake. Het causale verband en het oogmerk zijn door het OM verondersteld. De officieren van justitie hebben die veronderstelling evenwel niet onderbouwd. Voor de hand liggen dat causale verband en dat oogmerk allerminst. De eerste pijler van het verhaal van het Openbaar Ministerie over de vriendschap tussen Suzebeek en Sievinger is voor dat causale verband en dat oogmerk bijvoorbeeld een duidelijke contra-indicatie. Een vriend behoef je immers niet om te kopen. Vrienden helpen elkaar zonder dat daarvoor giften of beloften nodig zijn. Vrienden bieden geen hulp en steun omdat ze hun zinnen hebben afgezet op een tegenprestatie. Suzebeek hoefde Sievinger kortom niet eens om te kopen. En let wel, de vriendschap tussen Suzebeek en Sievinger is geen vriendschap die is ontstaan in de periode van dat Sievinger minister werd. Ze zijn al decennia lang bevriend, ruim voordat Sievinger in de politiek actief werd. Suzebeek had altijd al toegang tot Sievinger en andersom. Ze beschouwen elkaar zoals Sievinger dat heeft uitgedrukt als broers. Bovendien is geen verband te leggen tussen de toegekende opties op erfpachtrechten enerzijds en de betalingen van Suzebeek anderzijds. Voor het antwoord op de vraag of zo'n link bestaat, zal onder meer moeten worden gekeken naar de omvang, de aard en de frequentie van de betalingen en het tijdstip waarop die zijn gedaan. In dat kader speelt de uiterlijke verschijningsvorm van gedragingen een rol. In die zin dat volgens vaste rechtspraak op basis van bepaalde feiten en omstandigheden het oordeel kan worden uitgesproken dat het, behoudens contra-indicaties, niet anders kan zijn dan dat de gever met bepaalde giften het oogmerk heeft gehad om een ambtenaar te bewegen tot een bepaalde tegenprestatie. Aan de hand van de relevante factoren, aard, omvang en frequentie van de betalingen en het tijdstip waarop die zijn gedaan, kan zo'n verband niet worden gebaseerd op conclusies over de uiterlijke verschijningsvorm van gedragingen. Er kan ten aanzien van geen enkele donatie of betaling, of het nu gaat om een donatie aan de stichting FCB, om apparatuur voor de gym,
om een hekwerk of een tuin of de woning van Sievinger worden betoogd dat de bekende feiten en omstandigheden naar hun uiterlijke verschijningsvorm het meer dan aannemelijk maken dat zij in verband staan met de aanvraag of de toekenning van een erfpachtrecht. Het is bijvoorbeeld in redelijkheid niet vol te houden dat bijvoorbeeld een donatie van 2000 gulden aan de stichting in 2009 in verband staat met de erfpachtsovereenkomst die in 2017 is getekend met Nusa Dua Development. Het valt niet in te zien dat een verband bestaat tussen de vermeende gift van een gymmachine in december 2016 of het voorjaar van 2017 en de toekenning van het erfpachtrecht aan Berchem in mei 2015. Met andere woorden, zelfs als volgens ons ten onrechte wordt gesproken over giften of beloften in de zin van de delictsomschrijving, en zelfs als volgens ons ten onrechte wordt gedacht dat aan bedrijven van Suzebeek ten onrechte of onrechtmatig het recht van erfpacht op percele grond is verleend, dan nog kan het causale verband tussen het een en ander niet worden vastgesteld en dan nog kan niet worden bewezen dat Suzebeek het ten laste gelegde oogmerk had. De officieren van justitie hebben het requisitoor dat causale verband en dat oogmerk slechts onderbouwd met grote, lege woorden. Dat het op basis van de uiterlijke verschijningsvorm niet anders kan zijn dan dat zowel het causale verband als het oogmerk bestaat, volgt uit het dossier en het requisitoor evenwel niet. Dat causale verband en dat oogmerk kunnen evenmin in verband worden gebracht met het algemene concept van een voorkeursbehandeling. In de eerste plaats omdat van een voorkeursbehandeling evident geen sprake is geweest. De cijfers wijzen uit dat Sievinger iedereen gelijk behandelde en dat hij als een echte stempelmachine op elke aanvraag dezelfde aantekening zette. In de tweede plaats omdat vrienden elkaar niet behoeven om te kopen voor een voorkeursbehandeling en omdat het omkopen van een vriend in feite niets anders is dan een contradictio in terminis. Daarom moet Suzebeek van het onder één te last gelegde feit integraal worden vrijgesproken. Feit 2, meneer de rechter. We zijn er bijna doorheen. Het onder 2 ten laste gelegde feit is niet makkelijk te begrijpen. Dat heeft u bij de inhoudelijke behandeling in duidelijke woorden te kennen gegeven. Wij onderschrijven dat standpunt. Dat komt doordat in de telastenlegging de verschillende varianten van witwassen, zoals die in de delictsomschrijving van artikel 404 lid 1 zijn verwoord onder A en B, niet duidelijk zijn onderscheiden. Die varianten lopen, als wij het goed zien, door elkaar heen, waardoor van het precieze verwijt geen chocola is te maken. Onze primaire standpunt is daarom dat de dagvaarding ten aanzien van het onder 2 te laste gelegde feit nietig moet worden verklaard. Mocht u dit primaire verweer verwerpen, dan kunnen we het volgende opmerken. Witwassen veronderstelt dat sprake is van voorwerpen die onmiddellijk of middelijk uit enig misdrijf afkomstig zijn. Volgens de telastenlegging moet dan worden gedacht aan de omkoping van minister Sievinger. De telastenlegging lijkt door het woordje waaronder te impliceren dat ook aan een andere misdrijf of andere misdrijven moet worden gedacht. In de strafzaak tegen Suzebeek is evenwel volstrekt onduidelijk aan welk ander misdrijf dan zou moeten worden gedacht. In zijn zaak speelt bijvoorbeeld geen oplichting of valsheid in geschrift. Als we er daarom van uitgaan dat het Openbaar Ministerie in het kader van het witwasverwijt als gronddelict het oog heeft op de vermeende omkoping van Sievinger, dan impliceert de volgens ons onvermijdelijke vrijspraak voor het onder 1 ten laste gelegde feit dat Suzebeek ook van het onder 2 ten laste gelegde feit wordt vrijgesproken. Kan niet anders. Als van omkoping geen sprake is geweest, dan ook niet van witwassen. Het geldbedrag dat op de bankrekening in Curaçao staat, is bijvoorbeeld niet van misdrijf afkomstig. Het is, zoals we hebben uitgelegd, de prijs die is betaald voor een keurige, nette, legitieme zakelijke transactie.
Wij denken, maar we weten niet zeker, dat het Openbaar Ministerie vervolgens bedoelt dat het hekwerk, het auto-onderdeel, de ramen en kozijnen afkomstig zijn uit enig misdrijf. Dat is wel een beetje een rare gedachte. Die voorwerpen zijn keurig netjes gekocht bij verschillende bedrijven. De aankoop van die goederen betekent niet dat die voorwerpen uit enig misdrijf afkomstig zijn. Als Suze Beek of Zeevinger een brood koopt, is dat brood ook niet uit enig misdrijf afkomstig. De in de telastenlegging genoemde voorwerpen zijn volgens het Openbaar Ministerie ingezet door Suze Beek om Zeevinger om te kopen. Zelfs als die gedachte zou kloppen, en we weten dat die beschuldiging niet juist is, dan nog geldt dat die voorwerpen zelf niet uit enig misdrijf afkomstig zijn. Een omkopingsmiddel is zelf niet uit enig misdrijf afkomstig. Ook daarom moet Suze Beek van het onder 2 ten laste gelegde feit worden vrijgesproken. Wij denken, maar we weten wederom niet zeker, dat het Openbaar Ministerie Suze Beek verwijt dat hij door witwashandelingen heeft bewerkstelligd dat niet zichtbaar was aan wie het hekwerk, een outeronderdeel, ramen en kozijnen daadwerkelijk toebehoorden. Dat zou volgens de telastenlegging ook gelden voor aanbetalingen met betrekking tot de aankoop van deze voorwerpen voor de woning van Zeevinger. Maar dat is ten ene onbegrijpelijk, omdat een aanbetaling geen zaak of een vermogensrecht is. We doen het dus maar met de gedachte dat het gaat om de voorwerpen die verband houden met het huis en de tuin van Zeevinger. En dan zou de beschuldiging zijn dat werd verhuld aan wie de voorwerpen daadwerkelijk toebehoorden. Ik herhaal weer, we veronderstellen, maar we weten het opnieuw niet zeker, dat die voorwerpen volgens het Openbaar Ministerie daadwerkelijk aan Zeevinger toebehoorden. Als dat zo is, dan is de beschuldiging nog steeds raar. Het zou niet zichtbaar zijn dat die spullen in werkelijkheid van Zeevinger zijn. Niet zichtbaar. Het kan toch in gemoede niet worden volgehouden dat ten aanzien van het hekwerk bij de woning van Zeevinger geldt dat niet zichtbaar was dat dit hekwerk daadwerkelijk aan Zeevinger toebehoorde. Misschien geldt dat wel voor iemand die blind is, maar een ieder die voor de woning van Zeevinger staat, en die zijn ogen open houdt, kan zien dat het hekwerk daadwerkelijk aan Zeevinger toebehoort. Een ieder die naar de woning van Zeevinger kijkt, kan zien dat de ramen en kozijnen in dat huis daadwerkelijk aan Zeevinger toebehoort. Dat er handelingen zouden zijn gepleegd die niet zichtbaar maken, zoals de beschuldiging luidt, is werkelijk onbegrijpelijk. Ook daarom dient Suze Beek van het onder 2 te laste gelegde te worden vrijgesproken. Kortom, een integrale vrijspraak van alles. Verzoek u tenslotte, meneer de rechter, om een kopie van de pleitaantekening aan PV van de zitting te hechten. Dank u. Ja, wil het OM ook woensdag? Daar heeft u geen bezwaar tegen, neem ik aan? Dat woensdag het OM daar ook op reageert. Dan zijn we er voor vandaag doorheen. 15:30. Ja, nou, achtereenvolgens. Ja, eerst u, dan, ja, of het OM zal beide zaken misschien, dat laat ik aan het OM over, of ze dat gezamenlijk dan wel apart behandelen. Maar het lijkt mij goed dat u er beide bent, in ieder geval woensdag als dat kan. Goed, dan onderbreken we nu tot morgen 9 uur. En dan zal de verdediging worden gevoerd voor verdachte Arends. 9 uur morgen, ja? Op de agenda staan morgen Arends, Winterdal in de ochtend en in de middag Richardson en Avery. Akkoord. Dan heffen we voor nu de zitting op.
zullen heerlijk vinden dat er allerlei mappen